Hallo, ik ben Julie en ik ben lid van de Waterbrigade van Sera. Een campagne die mensen bewust wil maken van hun omgang met water. En ik heb vandaag een afspraak met professor Willems, dus laten we daar naartoe gaan. Dag professor Willems. Dag Julie. Aangename kennismaking. Aangenaam. Dat is hier wel echt een mooie watermolen, hè? Dat is inderdaad een mooie locatie hier, hè, aan het kasteel van Arenberg. Over water gesproken. Er is ineens droogte, dan weer wateroverlast, zoals in Wallonië overplaatst. Hoe komt dat allemaal? Wel, dat heeft allemaal te maken met de klimaatverandering. Dus onze atmosfeer die warmt op en daardoor kan die meer water dan bevatten. En daardoor krijg je zowel langere droge periodes als meer intense regenval. En kunnen wij daar dan zelf als persoon iets aan doen? We kunnen heel veel doen. Dus we kunnen in onze eigen tuin veel meer regenwater stockeren in de regenwaterput. We kunnen dat regenwater ook gebruiken voor die toepassingen waar het voor kan dienen. Denk maar aan toiletspoeling in de wasmachine voor buiten de planten water te geven. We kunnen ook veel meer regenwater laten infiltreren, laten insijpelen in de bodem, zodat grondwaterreserves veel meer aangevuld geraken. Ik heb gehoord dat u daar een tool voor heeft. Wat is dat precies? Klopt, we hebben het Groenblauw Pijl ontwikkeld. Dat is een website waar elke burger naartoe kan gaan en voor zijn eigen perceel kan ingeven van hoe is mijn tuin ingericht. En op die manier nagaan hoe klimaat- en waterrobuust is mijn tuin. Als je wil, kunnen we een keer gaan kijken naar de tool. Kom mee naar mijn bureau en dan kunnen we het daar eens bekijken. Ja, super. Welkom Julie in onze kantoren hier. Als je naar de website gaat van Sera, dus naar de Waterbrigade Actie, en je scrolt naar beneden, dan heb je daar de link naar het groen-blauw pijl. Hier is de bedoeling dat je dan voor jouw perceel ingeeft van wat is de dakoppervlakte, hoeveel oppervlakte heb je voor de terrassen, de opritten en nog een aantal andere zaken zoals heb je een regenwaterput, heb je een infiltratievoorziening enzovoort. En hoeveel stappen zijn er zo? Wel, na de algemene informatie die we hier ingeven, zijn er ook een aantal zaken met betrekking tot het blauwe aspect, het wateraspect. Een aantal vragen met betrekking tot het groene aspect. Hoeveel begroeiing, hoeveel grasoppervlakte en dergelijke heb je. En dan gebeurt er finaal hier een berekening van de schoren. Dus nu wordt de schoren berekend. Hè, en dan komt er hier een schore, in dit geval E. Nu, het is maar een voorbeeld natuurlijk. Hè. Maar het geeft aan dat dit soort tuin natuurlijk niet zo water- en klimaatbestendig is en dat er nog heel veel mogelijkheden zijn om te verbeteren, om dus naar A te gaan. Krijgen we dan ook tips van wat je beter kan doen? Hier krijg je dus concrete tips van wat je nog extra kunt doen, wat je nog beter kunt doen om die score te verbeteren. Bijvoorbeeld een regenwaterput aanleggen of bijvoorbeeld het gras wat minder vaak kort maaien of klimplanten. Plaatsen, dit soort zaken. Vaak heel kleine maatregelen die toch wel heel veel impact kunnen hebben. Dus als ik het goed begrijp, helpen alle beetjes? Ja, ja, zeker. Elke burger kan inderdaad heel veel doen in zijn eigen tuin en alle kleine beetjes helpen. Oké, dankjewel professor. Ga zeker zelf ook eens naar de website om het uit te proberen, want zoals je het hoort, alle beetjes helpen.